Het vlot van de Sterkejerke Fjouwer is verdwenen. Het vlot lei in de Ljouwerte jachthaven de Hemrik, maar van de morgen net meer. Het verhaal van het vlot de Sterkejerke gaat door een groep vrouwen die het in 1929 de Atlantische Oceaan oerstekken willen. Ze stromen op de kust van Bonaire. De Sterkejerke Fjouwer is een replica van het vlot. Er is jaren ombouwd en hij lei nou in een haven in Ljouwert voor onderhoud. Het team van de Sterkejerke houdt rekken met een naïerstunt. Dochs binnen de zwargen. Het is een dreun op de kop, noem ik het maar. Dus kom je vanmorgen aan en de jerk is weg. Dan denk je dat je gek wordt. Rondkijken, denk nou ja, op een gegeven moment dan dringt het besef door. Hij is weg. Het is een rietsel hoe het vlot voorthellen is. De Sterkejerke weegt namelijk zo'n 20 ton. Dus een kwestie van een bootje ervoor misschien en wegtrekken. Ik denk niet dat ze met een hijskraan uit het water gehaald hebben. Want inderdaad, hij weegt 20 ton. Dan moet je ook al een dieplader hebben. Dus nou ja, ik denk dat dat veel te veel op zou vallen. Dus dat ding is varend hier vandaan gehaald. Intussen streamen de tips wel binnen. De bootsoerties die nog in werk is, jongen wezen. Het personeel van de Sterkejerke wacht het 1 januari nog aan. Als de boot dan net weer om is, wordt er onjefter in.